waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Goeiedag, welkom bij weer een nieuwe uitzending van de Zomer van ZVL. Vandaag vanuit Retranchement. Dan gaan we uiteraard weer een aantal leuke gesprekken hebben. En we beginnen met de oudste inwoner van het dorp. Dat is Janine Schijven. Zij is 94 jaar, maar still going strong. Ik ben heel blij dat we hier 7 jaar geleden definitief naartoe gekomen zijn. Ja, we hebben natuurlijk al regelmatig, zijn hier regelmatig geweest. Maar ja, nu definitief. En ik vind het hier ook fijn wonen met heel aardige, behulpzame buren. Blijft nog lekker actief dus. Ja, dat houdt de mens bij de tijd. En dat hoop ik dat nog even vol te houden. Zo gaan we van de oudste inwoner van het dorp naar misschien wel het oudste gebouw hier van het dorp. En dat is ook hier, zoals in vele andere dorpen, het kerkgebouw. Daar gaan we zo over praten met Jacqueline van Kuik. Zij is hier van de Stichting van de Kerk. Kerk, dat is toch wel een beetje jouw kindje geworden misschien wel? Ja, een beetje wel inderdaad. Een speciaal plekje. Ja, Ja. Je bent nu betrokken bij het bestuur sinds een jaar. Wat houdt het allemaal in? De kerk stond eigenlijk leeg. Hij zou afgestoten worden door de Nederlands Hervormde Gemeente. En dat vonden wij, een groepje dorpelingen vond dat eigenlijk not done. Dus die wilden dat voor de gemeenschap behouden. En zo is er een stichting ontstaan. En Stichting Behoud Dorpskerk Retranchement. En die is later uitgemond in de Stichting Douwe Kerken. En die is nu eigenaar van het gebouw en van het gebouw hierachter. Dat houdt dus ook eigenlijk het dorp wel een beetje levendig, denk ik. Dat houdt het dorp zeker levendig. Het is eigenlijk een beetje het sociaal-cultureel hart van Retranchement. Ja, zoals op elk ander dorp gaan we ook vandaag weer een lesje topografie doen. Dan gaan we hier een Retranchement met Niels doen. Ja, kan jij aanwijzen waar wij nu zijn? Wij zijn hier zo. Retranchement heb je al goed. Maandag zijn wij in Hengsdijk. Dat wordt misschien lastiger. Waar zijn we dan? Dijk. Zo gaf je al een hint door de kaart te verschuiven. Ja, misschien hier ergens. Zo, nou, dat stopt. De uitzending hier vanuit Retranchement zit er alweer op. Hendrina, wat vond je ervan? Ja, dat was toch hartstikke leuk vanmorgen. Maar ik vind eigenlijk, we hebben hier een heel mooi boekje van Retranchement gekregen. Daar staat ook een taalquiz in. Oh jee. Ja, nou wil ik jouw kennis van de Zeeuws-Vlaamse taal wel eens weten. Een platte zeuhe, wat is dat? Hier? Platte zeugen. Ja, dat is... Ik zie een pissebed, een varken en een borstel. Ja? Dan gok ik voor die borstel. Dat klopt inderdaad, als je me heel letterlijk leest. Maar eigenlijk is het ook de pissebed. Nou ja. Fout, helaas. Nou, val ik toch weer door de mand, dames en heren. Helaas, maar het was wel heel leuk in Retranchement. Dat gaan we maandag ook weer heel leuk maken. En dan vanuit Hengsdijk, daar kunt u natuurlijk ook weer volgen tussen 9 en 12 live op de radio. En s'avonds om 6 uur op tv. Graag tot dan.